Worstje, tapenade, olijven en een of andere heel jong kaasje. It's a beautiful day, and the music all right to us. Play good now, all alone, all around. Play good now, do you really understand? Play good now, let it take you on a flight. Play good now, alright, yeah. Tapasplank. Dat is een kaasplankje. Van alles wat. Oh ja. Je mengelmoesje. Bitterballen. Bitterballen, kaas, spek. Ik weet niet wat er allemaal tussen zit. Wat is wel lekker. Het is heerlijk. Hoe heet dat? Weet ik niet. Hoe heet die? Nee, maar ik heb het gekregen.